Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F1 2021 My Team Career Mode voor aflevering nummer 63 alweer hier in Italië. Heb je de vorige video gemist in Nederland, zou ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. We werden daar knap derde, we kwamen daar van een P15 volgens mij. En naar het podium, dus dat was knap. Max won de wedstrijd voor het team. Pakte ook de snelste race rondepunt, dus we hadden een mooi dubbel podium. Daardoor hebben wij van de 39 keer op het podium, hebben wij er 34 gewonnen. Dus we zijn maar 5 keer niet als eerste gefinished en op het podium geëindigd. Dat is heel erg knap. Ik verwacht van Italië heel veel. Het is een heel snel circuit waar je maar eigenlijk weinig voor hoeft te doen. Ik kan je wel eens verklappen. Voor volgend seizoen is er al een regulatieverandering. Die zien jullie in de vorige video. En daarmee gaan we dus dieper in om wat we allemaal kunnen gaan, wat is het, beveiligen voor de volgende seizoen. Ik zeg dat niet goed, maar ik ben een beetje in de war. Sponsoren weer op de auto. We zijn dus weer aan het kijken welke sponsoren er op de auto dus moeten. Waarom? We hebben verlengd met de sponsoren namelijk. We gaan graag door. Hopelijk gaan we ook met Max misschien door naar seizoen 5. Of we kunnen voor een andere teamgenoot pakken. Ik heb het liefst gewoon Verstappen. Waarom? Ja, het is een uitstekende coureur. Norris of Leclerc zou ook eventueel kunnen. Of misschien zelfs George Russell. Van die opkomende talenten. Maar voor nu door met Verstappen. En misschien volgend seizoen. In de race en de kwalificatie is het mooi droog. Er is dus geen regen verwacht. Dat is goed om te zien. We rijden dus eigenlijk ook onze thuiswedstrijd. Waarom? We rijden met Ferrari motoren. En Ferrari is wel succesvol hier in Italië. Dus ik ga er gewoon voor een dubbel podium. Ik hoop natuurlijk voor de winst. Dus een 1-2'tje met dat snelste race rond de punt. Maar eerst pole position zien te veroveren. Dat gaat nogal lastig hier. Waarom? Iedereen is hier bloedsnel op dit circuit. Jazeker. En ja, Ben zegt het al. Een regulatieverandering volgend seizoen, volgend jaar. Dus daar moeten wij voor oppassen. Maar eerst de kwalificatie. Nogmaals, ik verwacht er veel van. We gaan wat onderdelen vervangen zonder een penalty te krijgen. Dus dat is goed om te zien. Ik zou zeggen, laten we lekker doorgaan naar de kwalificatie voor de Grote Prijs van Italië. En dan zijn we aanbeland bij Q1. Lekker bewolkt. Zonnetje is er wel bij. We zitten inmiddels aan het einde van de Q1. Waarom? Ik ben pas heel laat naar buiten gegaan. Om maar één run te doen op deze softbanden. Want ik wil zoveel mogelijk banden sparen voor in de race. Topsnelheid ligt hier rond de 350 km per uur. En hebben een Aston Martin voor ons van Giovinazzi. Missen een klein beetje die apex in bocht nummer 1. Maar dat is geen probleem. Ongeveer 10 seconden op de klok. Missen hier wel de apex. Maar krijgen geen tracklimits waarschuwing. De vlag hangt uit. Over 3 seconden. Giovinazzi zet de snelste tijd neer. Bijna een P7. Maar dat is niet voldoende. Want al die jongens achter mij gaan dus verbeteren. Sainz. Perez naar de snelste tijd. In Italië. Wij zitten groen bij de delta neer. Zijn inmiddels dolverwezen naar P17. Dus we zijn eruit. En hebben hier slipstream van Giovinazzi. Uitstekend. En zitten paars in sector 1 neer. Groen in sector 2. We moeten alles geven, anders zijn we weg. Klein beetje te wijd bij Parabolica, maar het is geen probleem. En dat is de snelste tijd in Q1. Goed om te zien. Goed om te zien, dus we zijn door naar Q2. Daar zijn we ook aanbeland en we zijn nu wat later naar buiten gegaan. Waarom? Ik vond het nogal druk op het circuit. En nu is het rustiger en kunnen we onze eigen ding gaan doen. Staan dus als P16. En gaan kijken wat wij dus gaan neerzetten. Eerste en tweede bocht zijn wat verraderlijk vanwege die hoge curbstones. Daar kan je de auto ontzettend kwijtraken. Daar moet je echt voor oppassen. Dat zagen wij in seizoen 2 toen wij met Bottas aan het knokken waren. Toen stuitte de auto ook bijna van het circuit af. En dan zetten we een tijd neer van een 1.17.7 naar P1. Snelste tijd in Q2.
En we zijn namelijk bij Q3. De Mercedes blijft buiten. Wij zijn er ook weer heel laat naar buiten gegaan om het bij een 1 run te houden. We gaan dus onze eerste tijd hier neerzetten in Q3. Dus ik ben heel benieuwd waar we zo meteen staan. Verstappen staat volgens mij op pole position. Dus dat is goed om te zien. Die Mercedes blijft binnen. Dat is volgens mij Lewis Hamilton. Weet ik niet zeker. Maar iedereen gaat hier zo meteen zijn laatste run in. En wij komen dus bij Parabolica weer aan. Over een paar seconden hangt de vlag uit hier in Italië. En wij noteren een 1.17.5. Pakken de pole van Verstappen af met nog 5 seconden op de klok. Dus we hebben nog tijd voor een tweede run. Die gaan we ook gewoon doen. Ricciardo naar 2. Sainz naar 4. Leclerc op de tweede rij. We zetten paars in sector 2 neer. Verstappen naar P3. En wij verbeteren ons opnieuw. En pakken definitief de pole position. Dat is goed om te zien. Starten dus als 1 en 3 in de grote prijs van Italië. Jazeker, zijn 3 tienden sneller gegaan dan Charles Leclerc. En Verstappen mist hem op 52.000ste. En Ricciardo mist hem op 4.000ste van Max. Dus het zit wat dichter bij elkaar. Maar goed, 3 tienden is nog een groot naar Charles Leclerc. Die doet het goed. 3 Ferraris op 1, 2 en 3. Dus ik ben benieuwd voor de grote prijs. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 63 van My Team Carrière Mode. It's time for the Italian Grand Prix once again, here at the beloved and iconic Autodromo Nazionale di Monza. With the lowest downforce and drag of any circuit in the season, expect to see drivers making the most of the slipstream effect here today. We're 12 miles northeast of Milan for today's Grand Prix at a Monza circuit where we can expect top speeds of around 215 miles per hour. 11 corners on this 3.6 mile track, with 7 of those coming in the form of chicanes. And with a good slipstream and DRS open, there should be plenty of opportunity for some passing here today. Anthony Davidson, thanks for joining me once again for the Grand Prix. Let's talk about the Professor. What do you make of their performance so far this season? It's been a really solid year so far. There have been some incredible standout performances, but what's really impressed me has been the consistency. With this kind of form, I'm expecting another great race today. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. The Professor lines up on pole position with Charles Leclerc alongside. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Ricciardo, Carlos Sainz and Bottas, Hamilton, Stroll, Giovinazzi and Esteban Ocon, Perez, Russell, Yuki Tsunoda, and Joe, Eilert, Armstrong, Lando Norris, and Pierre Gasly, Mick Schumacher, Latifi, Lundgaard, and Nikita Mazepin. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. We zijn inmiddels aanbeland bij de grid, pole position dus. Strategie soft, medium, nemen extra fuel mee om wat harder te kunnen pushen. Daar gaan we dan voor carrière aflevering 63 hier in Italië. We starten op pole position. Charles Leclerc op P2, Verstappen op P3. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. Beetje wielspin al gelijk. En dat betekent dat Verstappen al de leiding heeft veroverd. Jazeker, Charles Leclerc aan die binnenkant. Hij wordt geblokkeerd door Verstappen. Verstappen remt heel vroeg. En wij pakken hem weer terug aan die buitenkant. Maar we schieten hem wel een beetje door. Missen die apex. En Verstappen pakt ons weer terug. Ik had een muisspel tot nu toe tussen mijzelf en Max. Zitten hier in de slipstream van mijn landgenoot. Charles Leclerc zit ook te kijken. Maar hebben hier meer topsnelheid. En vallen Max aan die binnenkant. Laten hem wijd lopen. En dat is weer P1. Verstappen terugverwezen naar P2. Heeft een plekje gewonnen bij de start. Charles Leclerc op P3. Sainz op 4. Ricciardo 5. Begin ronde nummer 3 is het. Jazeker, ongeveer. Wij noteren dat snelste race ronde met een 1.23.1 gaan het weer verbeteren. Naar een 1.21.5. Maar Ricciardo pakt het af. Met 2.000ste. En Leclerc zit te kijken bij Max. Voor P2. Verstappen moet gaan verdedigen. Nek aan nek. Wij dus nog steeds op P1. Dat gat naar Verstappen is 15e.
wordt alweer kleiner, gaan richting 3/10. 4/10 ongeveer zit er groen in sector 1 in zijn 64.000ste sneller. Missen we daar wel een beetje tractie en Verstappen kijkt aan die binnenkant, maar daar is geen ruimte. Aanval weer overleefd. Nu proberen weg te rijden van Max. Het gat is 17e geworden. Herhaling van de start hier in Italië, Monza. En het was Verstappen die beter wegkwam. Wij hadden dus wielspin. Wij blokkeren daar Charles Leclerc. Lukt niet. En Verstappen denkt, dankjewel, het is een open deur. Dan vallen wij Max hier weer terug aan omdat hij de deur openlaat. Gaan hier gewoon wijd. En Verstappen kan hier terugkruisen. Heeft de leiding dus weer heroverd. Maar onze topsnelheid is uitstekend. Duiken hier in de slipstream van Max. Zet de overtakeknop aan. En kijk hier naar die binnenkant. Verstappen moet daar echt even ontwijken. Anders was het een touché geweest tussen mezelf en Max. We zitten einde ronde nummer 5. Als Verstappen weer naar ons is toegereden. Dat gat is 2/10 en gaan zometeen proberen te verdedigen ten opzichte van Verstappen. Maar dat lukt niet. Krijgen onze eerste track limits waarschuwing van de dag. En daar zit Verstappen aan die buitenkant. Raken elkaar daar een klein beetje, maar dat is geen probleem. En Verstappen remt wat later. Maar dan duwen wij hem daar gewoon mooi wijd. En het is weer P1. Verstappen weer naar P2. Gaat hij niet fijn vinden. Charles Leclerc op P3. Sainz op 4. Ricciardo op P5. Iedereen rijdt nog in ronde nummer 6 van 27. Nog 21 rondes te gaan. En Verstappen kan hier helemaal niks. Het gat is 3/10. Na Charles Leclerc is het inmiddels 18e. Nieuwe strategie beschikbaar om in ronde nummer 12 naar binnen te duiken. En Verstappen zit te kijken, maar wij verdedigen die buitenkant. Dat was trouwens ronde nummer 11, een ronde eerder, maar daar hebben wij expres niet voor gekozen. En Verstappen zit hier goed. Wij gaan hier proberen die slipstream te breken. Dat lukt niet. Want Verstappen haakt gewoon mee. En zit gewoon te kijken op dat rechte stuk zometeen in ronde nummer 7 van de wedstrijd. DRS voor Max geopend. En hij raast er voorbij. Charles Leclerc kan alleen maar naar ons toe rijden. En Verstappen probeert daar ons af te knijpen al op dat rechte stuk. Maar dat lukt niet, want wij zagen dat. En anticipeerden erop door de rem niet ingedrukt te houden. En zo hadden wij weer de leiding heroverd. Charles Leclerc zit te kijken. In ronde nummer 8. Aan die binnenkant. Lukt niet. Verstappen profiteert. Maar wij hebben hier de betere exit. En Verstappen valt wat terug. Het gat is 14e, want Charles Leclerc en Max knokken met elkaar om P2. Dat zie ik dus recht achter mij gebeuren. En het is Verstappen die daar als winnaar eruit komt. We zitten in ronde nummer 9 van de wedstrijd. Als het geel is in sector 1. Charles Leclerc staat stil. Gaat uitvallen. Sainz naar P3, het is daar gewoon geel. En Leclerc uitgevallen in de wedstrijd. Verstappen op P2, Sainz op 3, Stroll op 5, Ricciardo op 4. Dus we moeten ons nu gaan verdedigen ten opzichte van Max Verstappen. 1 Ferrari weg, Charles Leclerc dus. En Verstappen heeft hier al een betere exit, maar kan er niet langs. Dat gat is 2/10 ongeveer. En Leclerc staat daar stil. We hebben als het goed is een herhaling van de monegask. Jazeker. En hier is het dan al gedaan. Want daar zit Sainz. Aan de buitenkant. Ja, Leclerc verliest vermogen. Charles Leclerc verliest vermogen in ronde nummer 9. En raakt een Mercedes. Die raakt een Mercedes omdat Leclerc terug naar de racelijn wil. Maar daar zat Valtteri Bottas. Oh, oh, oh.
aan boord bij Valtteri Bottas hier. Die ziet daar Leclerc rijden en denkt, de kust is veilig. Nee, want het is Bottas die ook een beweging maakt. En dat is een rare actie van beide rijders. Maar goed, dat Valtteri niet is uitgevallen. Alleen de voorvleugelschade hebben we ook aan boord van Hamilton. Die ziet dit. Het is daar geel vanwege Charles Leclerc. En het lijkt wel of de beide AI-rijders naar elkaar toe kruisen. Dan wordt hij gewoon ingehaald onder geel. Dat kan allemaal. Dat mag eigenlijk niet door andere rijders. En Hamilton had daar even last van de rook. Maar voor Valtteri Bottas is het eigenlijk einde wedstrijd. Waarom die moet een nieuwe neus gaan halen en valt ver terug. We gaan naar binnen om een overcut te proberen op Sainz en Verstappen. Die zijn eerder naar binnen gegaan dan mijzelf. Perez duikt mee naar binnen. Zhou gaat door. Stroll en Russell ook mee naar binnen. En wij gaan naar binnen voor onze laatste pitstop van de dag. Naar de medium compound. Sainz is volgens mij naar de harde band gegaan. 2 seconden. Uitstekende pitstop dit. En komen we terug. Hopelijk voor Verstappen en Sainz. Jazeker. En Ricciardo zelfs. Dus dat is gelukt. Mooi. De overcut heeft gewerkt. Dat is goed om te zien. Sainz op de harde band. En Verstappen verliest meer en meer terrein. Wij dus naar een P4. We're leading our teammate by 18.9 seconds. They're on fresh mediums. They're in 7. Mediumbanden voor Verstappen. En we zitten in ronde nummer 14 van de wedstrijd. Als wij de snelste raceronde noteren met een 1.20.0. Zijn een halve seconde sneller dan onze vorige beste tijd. Verstappen naar P4 heeft Perez in zijn kielzorg en zet de achtervolging in op Carlos Sainz. Het is geel in sector 2, maar die Alfa Romeo rijdt weer. Oké, dus daar is iets gebeurd, maar geen uitvaller op dit moment, dus dat is goed om te zien. Einde ronde nummer 14 is het als wij rood in sector 1 noteren, groen in sector 2... En we noteren weer de snelste raceronde met een 1.19.7. Zijn ongeveer 0,3 harder gegaan. We stappen op P4. Zit nog steeds te drukken bij Daniel Ricciardo voor Carlos Sainz. En Ricciardo voor P2. Wie weet kan Max dit volhouden en pakt hij die beide jongens. Ik hoop het. Het zou vet zijn als we hier een dubbel podium gaan pakken. Ronde nummer 20 is het alweer. Als we stappen. Sainz pakt. Jazeker, ik moet even goed kijken. Excuseer. Sainz teruggevallen. Ricciardo naar P2. Verstappen op het podium. Dat is goed om te zien. Perez op P4 profiteert alleen maar mee. En wij noteren weer de snelste race met 1.19.7. Zijn dit keer 43.000ste sneller. Ietsjes. Maar goed, beter iets dan niets, zeg ik altijd. Dus dat is goed om te zien. Nog 6 rondes te gaan in de wedstrijd. En Verstappen en Ricciardo knokken om die tweede plek. Dus het wordt nog close tussen die... Dat is het 4 rijders vanwege Perez en Sainz. Die daar niet al te ver achter zitten. Verstappen nog steeds op P2. Dat gat is nu opgelopen richting de 6 seconden. Dus wij rijden weg van onze landgenoot. En wij noteren weer de snelste raceronde met 1.19.6. Zijn dit keer 69.000ste sneller. Mooi getal, 69. Nice. Jazeker, daar doen we het voor. En op naar achterblijvers. Die daar niet al te ver voor ons rijden. Verstappen en Ricciardo steeds stuivertje wisselen met elkaar. Dat gat is nu richting de 8 seconden gelopen. En wij noteren weer de snelste raceronde met een 1.19.5. Zijn dit keer een 1/10 harder gegaan. Dus er zit wat meer in de mediumbanden dan ik had verwacht. Achterblijvers nog niet tegengekomen. Klein beetje wielspin, maar het is geen probleem. Het gat is nog steeds richting de 7 seconden. Dit keer is het 8 seconden in ronde nummer 24. Het is geel in sector 2. Want een Alfa Romeo staat stil. Dat is volgens mij Christian Lundgaard. En wij noteren paars in sector 2. Komen daar Latifi tegen. En daar staat een Alfa Romeo stil. En Latifi moet daar even opletten dat hij niet
vol op zijn teamgenoot knalt. Groene vlag wordt gezwaaid, we kunnen weer racen. En Lund raakt dus de tweede uitvaller van de dag. Jazeker. En wij zetten weer de snelste race onder neer met een 1.19.3. Zijn ook snel gegaan in sector 3. Herhaling van Christian Lundgaard. En hier is het dan al gedaan. Ik denk dat het gewoon een motorisch probleem is. De Ferrari motor houdt ermee op. Kan ook een gearbox zijn die ermee uit schijt. Het is wat het is. Dit is autosport. Het is jammer. Maar goed, dit soort dingen horen er nou eenmaal bij. Ja, en dan heeft Latifi daar wel even last van hoor. Ongelukkige timing voor de Canadees. Nog 4 rondes te gaan in de wedstrijd. En daar parkeert Lundgaard zijn auto. We zitten in de laatste ronde van de wedstrijd alweer. Wij gaan hier de grote prijs van Italië winnen. Verstappen naar P2 doet hij weer goed. Ricciardo op P3. En wij pakken de volledige score in Monza. En dan is het op naar de volgende wedstrijd en aflevering in Rusland. A spectacular victory then, and with it the championship is secure. It's been a magnificent season and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. So Anthony, what made the difference out there today? Well, time management probably played quite a large role in the outcome of this one. As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today. A show-stopping performance from the three drivers approaching the podium right now. It's been an interesting Grand Prix, that's for sure. Nou, hier ben dan dus de uitslag van de wedstrijd. Wij winnen dus de grote prijs van Italië. Pakken ook de snelste racepunt. Verstappen van P3 naar P2. Goed gedaan. En wij zijn dus ook constructeurskampioen. Goed gedaan. Jazeker. Top gedaan. Heel knap van ons. We zijn dus tweevoudig constructeurskampioen. Twee uitvallers, Lundgaard en Charles Leclerc. Ricciardo 3, Perez 4, Sainz 5, Zhou 6, Stroll 7, Russell 8, Hamilton 9 en Gasly maken de top 10 compleet. 118 punten verschil naar Verstappen en 237 punten verschil naar McLaren. Ja, het is het officieel constructeurskampioen. Goed gedaan. Uitstekend gedaan na een dominant seizoen. Het seizoen is nog niet voorbij. Nog een aantal rondes. We hebben tot nu toe alle grote prijzen gewonnen. Dankzij Max die in Baku en in Zandvoort de eerste plek eiste. Dus 2 overwinningen voor Max. Goed gedaan. Goed gedaan. In totaal $50,12 miljoen op de bank. Dat gaan we uitgeven en spenderen aan faciliteiten. En voor volgend seizoen misschien weer het contract van Max verlengen voor 6 races. Ik noem maar wat. Maar goed, ik ga deze video afronden mensen. Ik hoop dat jij genoten hebt van deze grote prijs. Heb jij genoten, beloof dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan. En vertel me ook waarom je het niet leuk vond. Kan er iets verbeterd worden op deze aflevering? Zet het dan in de comments neer. Volg me ook even op de sociale media. @JanLansRouwen op Twitter, Instagram en Facebook. Gewoon volgen, het zou leuk zijn. Het zou altijd naar zijn om te communiceren met kijkers. Dit was de Jan mensen. Tot de volgende keer bij F1 2021 My Team Career Mode. Ga verder in Rusland.